prijsuitreiking. Origineel kunnen zijn, mogen zijn. Ze mogen wat. Kom even lekker bij staan hier, dan gaan we beginnen met de prijsrijk. Het is nog steeds licht. En we hebben gelukkig licht erbij. We hebben een aantal mooie auto's uitgekozen dit keer weer. Dat is elk jaar weer een heel moeilijk verhaal. Het is altijd moeilijk om echt een mooie auto uit te kiezen, want er zijn heel veel mooie auto's bij onze meetings. Daar staan we elk jaar even aan te kijken dat het altijd weer zo gaat. De jury. Ik stel ze voor. Wim. Kijk, hier staan dan. Hij is helemaal niet. Jullie hebben een keuze gemaakt. Wie gaat het woord voeren? Koos. Nou, kom hier staan even. Dan, eerst gaan we beginnen met u de derde. De derde persoon, de derde auto. Wie wordt het? De Oldsmobile. De Oldsmobile. Wil de eigenaar van de Oldsmobile naar voren komen? Sander voor de dag. Kijk, daar is hij. Ja, je bent in de prijs gevallen. Toch? Het is een hele mooie auto, heel origineel. Vertel iets over. Ja, het is een Oldsmobile uit 1960. En ja, wij hebben hem eigenlijk in 2 delen gekocht. En daarin eigenlijk helemaal opgebouwd en gesproken. En vandaar het mooie resultaat. Dat nog niet te weten. Gefeliciteerd, gefeliciteerd. Seizoen, derde plaats, seizoen 2023 SPM. Mooie auto, super. Dan gaan we naar nummer 2. De tweede plaats is voor de Dodge Pick-up van Marco Lucius. De Dodge Pick-up van Marco Lucius, nummer 2, 2023. Kom maar naar voren. Hij zal waarschijnlijk achter. Ah, daar is Jan, daar is Jan. Ja, daar is Jan. Daar is hij, oké. Gefeliciteerd. Ja, ik er naartoe, hoe heb je het zo van elkaar gekregen? Elke auto is nieuw. Nou, ik ga 1000 kilometer lopen. Ja, ik rij er niet dagelijks mee, maar als ik wil, ja. Oké. Ja, dat is begrijpelijk. Het is een heel apart, heel mooi exemplaar. Gefeliciteerd nogmaals. En de tweede prijs is voor jou. Waar komt die? Ja, hij wordt de beker groot. Er worden steeds groter die bekers hier. Gefeliciteerd nogmaals. De 61 van Joop van der Heijden. Hey, prachtige auto. Jongens, gefeliciteerd Joop. Mooie auto. Gefeliciteerd. Vertel er iets over. Ja, 61 Corvette, origineel uit Amerika gekomen in 2021, uit Kentucky, bij Denemarken geïmporteerd, vervolgens naar Zweden geëxporteerd en ik heb hem vorig jaar uit Zweden gehaald. Grotendeels was hij al gerestaureerd, goede staat.
wat nodig zelf moeten doen, wat motorisch, ja, wat doorheen uitpuntjes, elektrische systeem, dat soort zaken. Dus ja, super trots moet ik zeggen. Heel leuk. Ja, wij vinden hem ook een prachtige auto. Je bent terecht de winnaar dus 2023. Gefeliciteerd. De beker komt er. Ja, hij weet dat hij beker. Mooi hè. Heel goed. Ja mensen, kom er even naar kijken. De auto's staan er nog. Ze staan voor de SBN-tent. Dus even op de foto. Ja. Ja, even wel wat maat, dat is goed. Kan je lamp is dat nog een ja. Ja, gewoon ding ook even. Ja. Hij staat
Gasprijs goed is, anders kan. Ja, nee, dat gelijk heb je. Goeie koffie uit Davis. Het is garage / buurthuis pak je dan af en toe. Buurthuis. Ja.